Tamara over muziek in Bezel, nadien over een nieuwe boekentrend. En Ingrid gaat het hebben over een driestroomhuis. Dit is Dwars door Limburg. Welkom bij Dwars door Limburg, het magazine van kunst, cultuur en lifestyle in onze regio. Vanavond met Nadine, met Tamara en met Ingrid. Welkom dames. Hallo. Hallo. Nadine, we gaan met jou beginnen. Er is een nieuwe boekentrend, healing fiction. En ik heb er ooit iets van gehoord. Het zou zijn dat je tijdens het lezen kalmer wordt. Klopt, ja, je zit inderdaad goed. Healing fiction is een nieuw genre in de literatuur. En het is erop gericht om de emoties van lezers te kalmeren. Tegenwoordig leven we in een 24-uursmaatschappij. Veel mensen raken dagelijks overprikkeld. Helaas zijn er veel mensen met een burn-out. En dit genre, dus die healing fiction, de healing, is er echt op gericht om lezers te kalmeren. En haal je niet de spanning ervan af? Nee, want er wordt echt gebruik gemaakt van levensechte dilemma's en personages. Dus je wordt wel meteen, het zijn wel echt goede boeken waar je echt wel in wordt gezogen, om het zo maar te zeggen. Het zijn ook hele mooie boeken als heel mooi doel om te kalmeren na een drukke dag of een drukke week. Kun je een voorbeeld geven van een boek? Ja, er is een Zuid-Koreaanse auteur en het is een hele lastige naam. Dus ik ben hem nu al een beetje kwijt, mijn excuses daarvoor. Maar het is Jo Hae-hon uit Zuid-Korea. En hij schrijft onder andere, het nieuwste boek is De Buurtwinkel. Mooi. Zijn het allemaal Zuid-Koreaanse boeken vooralsnog? Nee, of zijn absoluut. er ook wel Europese schrijvers? Het zijn ook al langzaam Europese schrijvers. Maar het is zo nieuw dat bijvoorbeeld wij in de bieb nog eventjes mogen wachten. Ja. Maar desalniettemin hebben wij wel hele mooie boeken. Daar zal ik zo ook op terugkomen. Die toch ook een beetje kalmeren. Ja. Oké, mooi. Want je hebt een boek meegenomen van Karen Swan, de Griekse ontspanning. Nee, de Griekse ontsnapping moet ik zeggen. Ik zit meteen in die ontsnappende sfeer. De Griekse ontsnapping. Ja, met dit boek kun je dus twee kanten op. Het kan kalmeren of de bloeddruk kan een beetje omhoog. Want het is een romantisch verhaal. Oh. Dus, maar ook met een avontuur op een Grieks eiland. Dus allerlei ingrediënten. Voor als je bijvoorbeeld lekker op je lichtbedje bij het strand of aan het zwembad ligt. Nee, het is een heel leuk boek. En gelukkig hebben we in onze bibliotheek heel veel van dit soort boeken. Want meerdere ingrediënten voor een heel spannend avontuur. Chloe Marston verhuist naar een gebroken hart door de liefde. Verhuist ze dus van Londen naar New York. En daar gaat ze dus als assistent van de allerrijkste gaat ze werken. Nou, en dat zorgt dus voor een heel spannend avontuur en een nieuwe liefde. Ingrid, ik zie jou heel benieuwd kijken. Ja, ik ben wel benieuwd. Ik denk, liefde en avontuur en wat wil je nog meer? Toch? Healing fiction. Lijkt me ook een beetje healing fiction. Ja, inderdaad. Ja, precies. Ja. Mooi. Dus, ja, leuk. Goed, we gaan van healing fiction naar de overkant van de Maas richting de gemeente Bezel, zal ik maar heel even zeggen. Ja. Tamara, de schoolverlaters worden toch heel anders verwend dan wat wij vroeger hadden toen wij van school afgingen. Nu krijgen ze les van een band. Ik wou ook nog 16 was. Ja, nou ja, dat is niet de schoolverlater. Dat is zelfs als je op school zit. Oh. Ja, dat is vanaf de brugklas, zal ik maar zeggen. De eerste 3 jaren hebben ze zogenaamde OT-uren. Dat is ontwikkeling en talent. En daar is de Rockstation 1 onderdeel van. En daar leren ze dus eigenlijk kennis maken met alle aspecten die komen kijken bij popmuziek maken. En dat komen ze 1 keer per week. En dat is dan een periode lang, zeg maar nu voor een half jaar. Dit is het laatste half jaar. En iedere keer na dat halve jaar is er een presentatie voor ouders en andere leerlingen. Dus hele erge verwennerij, dat hadden wij vroeger sowieso niet op school. Nee. Eigenlijk ook een stukje talentontwikkeling. Dus mocht er talent op school zitten, dan pik je het eigenlijk al meteen uit. Ja, en dat is heel erg leuk. En kinderen kiezen ook heel bewust voor een bepaald vak. Dus sommigen gaan naar koken, ik zeg maar even wat. Omdat daar een passie ligt. En deze kinderen kiezen voor muziek, omdat ze hopen zich daarin te kunnen ontwikkelen. Heeft het iets te maken met social media, TikTok, et cetera?
Nou, dat vind ik eigenlijk wel meevallen. Het zijn toch wel, de kinderen kiezen echt wel heel bewust om een instrument te leren bespelen. En ik heb niet het idee dat het daardoor extra gestimuleerd wordt. En dat maakt het ook wel leuk dat je gemotiveerde kinderen krijgt. Ja, zeker. En ik vind het ook heel goed omdat niet alle kinderen natuurlijk thuis in de gelegenheid zijn om een instrument te gaan bespelen. Ja. En dan is het wel mooi dat alle kinderen in de gelegenheid worden gesteld om daar gebruik van te maken. En ook dat talenten kunnen ontwikkelen. Dus supermooi initiatief, ja. Ja, dat is heel leuk. Zeker. Ja. Tamara, je hebt een filmpje meegebracht. We gaan er naar kijken. Ja. Ja, fantastisch. Echt. Ja. Ze durven tenminste, Ja. ze doen het gewoon. Precies, Hè? precies. Daar gaat het om. Ja, en het samenspelen, dat is gewoon heel leuk. Want ze krijgen apart eigenlijk les in hun instrument. Dus of gitaar, of keyboard, of zang. En dan we gaan altijd het tweede gedeelte van de les gaan we samen. Ja. Want daar leer je ontzettend veel van. Ja. Het geeft ook een beetje het Ja, een goed gevoel, zeg maar. precies. Ja. Mooi. Supermooi. Dankjewel. Ja. Ingrid, we gaan naar jou. Ja. Je gaat het hebben over een 3-stroomhuis. Ja, dat klopt. Ik ben daar inderdaad een kijkje gaan nemen bij Ans en Henry. En het zijn eigenlijk gezinshuisouders. En zij vangen dus kinderen op met een beperking die niet meer bij hun ouders kunnen wonen. En ik was ook wel benieuwd naar van, goh, wat drijft mensen nu om zoiets moois te gaan doen? Want uiteindelijk is het best wel bijzonder. Want je geeft toch wel iets van jezelf aan die kinderen. En het is ook best wel intensief. Dus daar was ik gewoon heel benieuwd naar. Dat is toch een stukje zingeving wat daarbij komt kijken. En, dus ik ben bij hun op bezoek gegaan. Ja, en kun je iets vertellen waarom dat ze niet bij hun ouders kunnen wonen? Ja, meestal zijn er toch wel redenen dat of de ouders het niet goed voor de kinderen kunnen zorgen... of dat de beperking van de kinderen daar een rol in speelt... waardoor het gewoon ook thuis niet lukt. En vaak is het de bedoeling dat het tijdelijk is... maar het komt ook wel regelmatig voor dat het eindelijk tijdelijk toch gewoon vast wordt. Maar goed, dat zal in het filmpje ook wel terugkomen. Dat zijn toch meestal lastige situaties. Dus om daar heel erg op in te zoomen is natuurlijk lastig. Want dan, het gaat echt over kinderen en die wil ook die privacy graag waarborgen. Maar het zijn wel verhalen, vaak schrijnende verhalen... waar dan zo'n gezin... Ja, dat is natuurlijk fantastisch als kinderen dan zo worden opgevangen. Dat, zoveel warmte en liefde wat er dan is. Ja, heel belangrijk. Mooi. Ja. We gaan heel even kijken. Ans, ik sta hier met jou in het 3-stroomhuis, jullie 3-stroomhuis. Vol met kinderen normaal gesproken. Dat zie ik in een mooie boek op de achtergrond. Ja, klopt. Er wonen hier kinderen bij ons die niet onze biologische kinderen zijn. Maar wel volledig bij ons wonen, 7 dagen in de week. Ja. En hoe werkt dat dan? Want hoe komen deze kinderen bijvoorbeeld bij jullie terecht? En hoe ziet het er dan uit? De kinderen komen bij ons terecht als ze om allerlei redenen niet meer thuis kunnen wonen. Dat kan heel uiteenlopend zijn. En dan begint het meestal met een kortdurende plaatsing. En dat kan tot perspectiefbiedende plaatsing uitlopen, lange termijn. En dat is wat wij doen eigenlijk. Dus kinderen zijn langer bij jullie? Ja, de kinderen die nu bij ons wonen zijn heel jong al bij ons gekomen. En blijven bij ons totdat ze uit kunnen stromen op een redelijk natuurlijke manier, leeftijd, als ze er klaar voor zijn. Dus ze hoeft niet 18 te zijn, dat kan ook 20 zijn of iets ouder. Dus, Eigenlijk dus tot volwassenheid en... Ja, dat is de bedoeling. Of ze helemaal zelfstandig kunnen gaan wonen na het verblijf bij ons, dat weten we niet. We proberen daar zoveel mogelijk in te helpen ontwikkelen. Maar het kan zijn dat ze naderhand ook begeleiding nodig hebben, wat dan passend is. Ja. En het is zo dat die 3-stroomhuizen vangen, daar worden eigenlijk kinderen opgevangen die thuis niet meer kunnen wonen. Ook kinderen met een beperking, begrepen? Ja, dat kan verstandelijke beperking zijn of gedragsproblematiek. Er zijn ook huizen die zich richten op kinderen met lichamelijke beperking. Daar is eigenlijk heel veel variaties in mogelijk. Ja. Gezinshuisouder, dat houdt in dat een van de ouders of soms alle twee in een gezinshuis professioneel geschoold zijn. En ook de hele dag aanwezig zijn voor de kinderen. En er ook op die manier mee omgaan.
Ja. Het is behalve het verzorgen ook het rapporteren, het organiseren van gesprekken met school, met voogd, met ouders waar mogelijk. En daar komt nog meer bij kijken. En dat is dan eigenlijk de professional gezinshuisouder die dat organiseert. Ja. En in kleine gezinshuizen is dat 1 ouder die dat doet. Maar er zijn ook grotere huizen en doen beide ouders het. Maar er zijn heel veel manieren denkbaar. Ja. Alleenstaand kan je het ook doen. Kan het 1 kind doen met meerdere. Dus, deze kinderen die bij ons wonen hebben een voogd. Dat is niet altijd het geval, maar vaak wel. En de voogd is wettelijk vertegenwoordiger, dus wij zijn dan eigenlijk meer de handjes en hij heeft de eindverantwoordelijkheid. Maar we doen het natuurlijk samen en daar komt ook nog een gedragsdeskundige bij kijken. Wij werken samen met iemand die is minstens een halve dag in de maand bij ons. En die kunnen we ook altijd raadplegen als er bijzondere situaties zijn of vragen. En eigenlijk doen we het met elkaar. Anders, ik heb begrepen, je bent hier naartoe gekomen voor de liefde. En een mooie bloemenzaak begonnen. Maar uiteindelijk heb je toch besloten om gezinshuisouder te worden. Hoe is dat zo gekomen? Het bleef altijd iets kriebelen om in de zorg te gaan. Ja, rond mijn 40ste, dat is zo'n leeftijd schijnt. Hè, dat je eens dingen gaat bedenken. Blijf ik dit doen of ga ik iets anders doen? Daar ben ik over na gaan denken. Heb ik echt de tijd voor genomen om te scholen. En toen heb ik besloten om een zorgopleiding te gaan doen. Heb ik eerst verpleegkunde gedaan in Eindhoven en toen SPW in Venray. Toen ben ik stage gaan lopen bij Daalzicht. Wij waren toen al deeltijdpleegouder. Dus dat hield in dat er met weekenden, vakanties en als nodig een jongen bij ons kwam in huis. En daar wilden we eigenlijk wel meer mee. Ik wilde altijd graag een groot gezin. Hoefde niet per se eigen kinderen te zijn. En, want jullie hebben zelf 2 kinderen, toch? 2 kinderen, zijn inmiddels 29 en 30, al lang de deur uit en uitgevlogen. En dat pleegouderschap, daar wilden we meer van weten, zijn we mee gaan verdiepen. Dat is een heel traject, dat gaat niet vanzelf. Dus we begonnen als pleegouder en toen ik de zorg inging, toen maakten we eigenlijk kennis met het gezinshuis, het concept. Dat was toen nog minder bekend dan nu. Wat brengt dit jou nu als persoon? Als je dit in een paar woorden zou moeten samenvatten, wat is de kern? Het waarderen van het kleine, denk ik. Je mag geen hele grote stappen verwachten en ook geen hele grote dankbaarheid. Daar gaat het allemaal niet om. Maar een kind wat een boelige tijd heeft meegemaakt en minder leuke dingen, heeft daar last van. En als je dan toch weer kan zorgen dat er weer leukere dingen voorkomen. Mooie item, Ingrid. Ja, zeker. En zo belangrijk. Er zijn wel meer driestroomhuizen in Nederland. En het is een hele organisatie eromheen. En ja, zo belangrijk natuurlijk dat dit er gewoon is voor deze kinderen. En godzijdank dat er zoveel mensen zijn die dit doen. Ja, top. Zeker. Nadine, jouw tweede boek, ik zie het staan. Lui zijn bestaat niet. Oftewel, lui zijn mag niet. Hoe moet ik het zien? Ja, dat zou je wel denken, maar dat is dus niet zo. Het is een heel mooi boek. Professor Devon Price heeft dit boek samengesteld. Een heel mooi informatief boek. En het is ook gebaseerd op heel veel onderzoeken. En eigenlijk heel kort samengevat mag je juist wel lui zijn. Dus je zegt nu eigenlijk, je hoeft niet productief te zijn. Nou ja, je mag natuurlijk wel, hè? Anders zullen alle werkgevers dadelijk in één keer zeggen van... wat is dit? Wat is dat daar bij de biep? Hè? Wat voor boeken hebben ze daar? Nee, dit is een heel mooi boek. En het mooie is natuurlijk, er mag, die productiviteit die is er. Die zit er echt wel in. Dat blijkt ook uit die onderzoeken. Dat hier, vooral in het Westen, dat mensen heel hard werken. We staan 24/7 aan. We hebben social media. We hebben op het werk vaak Zoom, Teams, Outlook. We hebben WhatsApp-groepen. Je wordt 's avonds laat nog geappt. 's Ochtends vroeg al in alle vroegte. Precies. Ja, niks kan meer wachten. En als je niet binnen een halve dag reageert, dan... Ben je lui? Ben je misschien ben je dan wel lui gewoon. Ja. Nee, maar eigenlijk is de conclusie van dit boek... en dan geef ik het eigenlijk al een beetje weg... maar dat het heel goed is om op zijn tijd gewoon een keer een dag lui te zijn. Ja, ik ben helemaal fan. Ik ben nu al fan van dit boek. Want dit is ook wat ik predik altijd naar mensen. Van, zorg nou dat je af en toe eventjes lummelt. Hè? Dus lekker lummelen. Dat is zo belangrijk ook voor weer creativiteit in je brein te krijgen. Precies. Ja, alles vult zich weer met nieuwe ideeën. Ingrid, voel je dan niet schuldig? Nee, ik voel me inmiddels niet meer schuldig. Want sterker nog,
ik word er gewoon ook weer wel productiever van. Dus Kijk, als ik af en toe lummel, dan ben je daarna echt productiever. Dus het heeft alleen maar een win-win effect. Dus ik vind echt dat werkgevers gewoon lummeltijd moeten... Lummeldag. Pauze, dat kennen we tegenwoordig niet meer. Hè? Het gaat door, het gesprek gaat door. Ja. Ja. Lummeltijd. Elk bedrijf bij deze Ik vind het top. lobby. Ja, zeker. Precies. En er staan heel veel leuke feiten in. Het begint eerst met wat is dat eigenlijk, die productiviteit. En daarna heel veel handreikingen wat je eraan kunt doen. En er staat ook in, vond ik een heel leuk weetje, dat echt 90% van alles wat wij nu aan informatie op het internet vinden, is maar vanaf de afgelopen 2 jaar ook daarop gezet. Ja. Ja, vond ik ook Kijk. weer zeer interessant. Dus over een overdaad gesproken, hè, van informatie. Ja. Dankjewel Nadine voor deze wijsheid. We gaan naar de overkant van de Maas weer, naar Tamara. Tamara, hoe is het met het project Young Talent on Stage? Ja. Hoe is het daarmee? Nou ja, wat heel leuk is om te vertellen is dat we hebben mogen starten met het tweede gedeelte, zal ik maar zeggen. We hebben de eerste fase gehad. Daar hebben de kinderen mogen kennis maken met het spelen in een band. Hoe is dat? Wat komt erbij kijken? Eigenlijk alles een beetje kunnen proeven. En dan hebben we gelukkig van de gemeente een toezegging gekregen dat we een tweede periode eraan mogen plakken. En het is nou de bedoeling dat de band die ontstaan is door Young Talent on Stage. De band is Greasy Grips. En inmiddels hebben ze hun naam veranderd naar Algorithm. Oh ja. Wel weer wat... Ja. Power. Ja, met meer power. En nou is het eigenlijk de bedoeling dat wij na fase 2 hun loslaten. En dat ze echt als een volwaardige, zelfstandige band kunnen functioneren. Dus we moeten weten hoe gaan we ons dat verkopen. Dat is heel erg belangrijk. Want afgelopen... wanneer was dat? Zondag? Toen hebben we gespeeld op FIC Festival in Panningen. Ja. Hebben zij gespeeld, moet ik zeggen. En mensen waren echt enthousiast, want ze zijn echt... ik vind het best wel goed, ik ben best trots op ze. En er waren mensen die vroegen van... Goh, hebben jullie al een kaartje? Oh. Ja, waar kunnen we... Ja, nee, hebben we nog niet. Hebben we nog helemaal niet aan gedacht. Wat moeten we dan mee? Maar dat moet ook geleerd worden. Dat moet ook geleerd worden, precies. ja. Ja. Hoe verkoop je jezelf? hè? Precies. Ja. En ik ben nou dan, of andere collega's gaan mee met hun nog als er optredens zijn. Ja, dat is natuurlijk niet de bedoeling dat ik straks... dat we ook nog altijd staan. Heb ik ook een zondagmiddag vrij. Totdat ze natuurlijk in het Ziggo Dome of zo staan. Dan is het wat anders. Ja, dat bedoel ik. Tamara, je hebt een filmpje meegebracht. hè? We Ja, gaan dat was even van kijken. afgelopen zondag. Ja. Swimming in your water, something spiritual. Ooh, I'm born again every time you spend the night. 'Cause your sex takes me to paradise. Yeah, your sex takes me to paradise, and it shows. Yeah. 'Cause you make me feel alive. I've been locked out of heaven for too long, for too long. Yeah, you make me feel like I've been locked out of heaven for too long, for too long. Oh yeah. Ooh. Bijzonder. Hoe jong zijn die lui eigenlijk? Ja, ze zijn allemaal zo tussen de 15 en 16 ongeveer. Ja. En het leuke daarvan is, zij zijn eigenlijk leerlingen die hebben wij uitgekozen omdat we zagen van, goh, die hebben best talent. Die kwamen dus vanaf het gastcollege met die OT-uren, die lessen die we hadden. Daar hebben die jongen bijvoorbeeld op het keyboard had nog nooit een keyboard aangeraakt. En nou speelt hij in een band. Dat meisje was heel verlegen, durfde eigenlijk helemaal niet te zingen. Trilde heel erg toen ze nog op de brugklas zat. Ja, en zie je haar nou staan. Dat is zo ontzettend chic, ja. Dan kun je zien wat muziek toch doet, hè? Ja. Ongelooflijk. Ja. Het verbindt, zeker. Mooi, ja. Mooi. We gaan naar opruimen. Ik heb het over Ja. een opruimjuf. En jij gaat vertellen iets over een
Dat moet ik wel goed zeggen. De opruimjuf, ja. De opruimjuf. Ja, precies, de opruimjuf. Ja. Imke Hendricks heet ze. Zij noemt zich de opruimjuf. Maar het sluit ook wel een beetje aan bij jouw thema over natuurlijk de healing fiction boeken. Vaak denken we als we op moeten ruimen dat ons hoofd rustig moet zijn. En zij kiest juist voor de andere weg. Dus zij zegt van ja, laten we gewoon eens letterlijk gaan opruimen. En je ziet dat dat bij mensen zoveel ruimte in hun hoofd brengt, dat ze daardoor ook weer tot andere dingen kunnen komen. Dus ik weet niet, hoe ziet jouw klerenkast eruit, Nick? Als jij zo je kleding, is dat allemaal netjes geordend? Of is het een beetje een janboel? Het is geordend. Het is geordend. Dat op de eerste plaats. Ja. Maar jij wilt natuurlijk ergens anders naartoe. Ik kan heel moeilijk afstand doen van kleren. Dus ik koop wel nieuwe dingen. Ja, maar die zitten er allemaal bij. Ja. Wel op kleur en volgorde. Oh zo, maar dat is al... dat is 10 punten, hoor. Nee, maar anders zou het natuurlijk complete chaos zijn. In alle haast die ik 's ochtends dan ooit hier moet zijn. Ja. Nee, maar daar hou ik wel een beetje orde in. Ja. Dan heb ik het niet over de sokken, et cetera. Maar de grote dingen inderdaad wel geordend, ja. Maar nogmaals, ik kan heel moeilijke dingen weg. Ja, en dat is inderdaad... Want ik heb Imke natuurlijk gevraagd, want zij werkt met een hele brede doelgroep eigenlijk. Hè? Dus van mensen die bijvoorbeeld toch een psychische stoornis hebben of daardoor moeilijk tot opruimen kunnen komen. Of mensen die bijvoorbeeld ADHD hebben of autisme, die dat ook vergoed krijgen, een begeleidingstraject daarin. Tot en met de directeur die zijn zaakjes rondom alles waar hij niet per se voor heeft gekozen. Hij is dan goed in zijn vak, maar de andere dingen die erbij komen, administratie en dergelijke, nou, dat pakt ze eigenlijk allemaal aan. Dus dat doet ze heel breed. Ook budgetcoaching en zo. Maar er zijn ook manieren om via de gemeente bijvoorbeeld dit soort ondersteuningen te krijgen. Dus Imke doet het, maar er zijn ook andere wegen. Dus mensen die daar behoefte aan hebben, kunnen zich dan bijvoorbeeld melden bij de gemeente. En zij heeft een aantal leuke tips gegeven. En ik dacht, nou, die zijn misschien wel handig om te delen. En eentje daarvan is inderdaad, als je iets nieuws koopt, spreek dan met jezelf af dat je iets anders daarvoor wegdoet. Want anders dan hoopt het zich op. Dus Nick, dat wordt een mooie uitdaging voor jou. En voor heel veel mensen, denk ik. Als ik naar mezelf kijk, lukt dat ook niet altijd. Maar ik kan het wel goed weggooien. Maar... Ik kan je ook vertellen waarom. Ooit dan koop je iets, dan word je ooit getriggerd door van... ja, dat staat je leuk en noem maar op. Moet je doen, moet je kopen, noem maar op. Ja. En dan denk je van, oh, zo voor... Maar dan doe je dat. Ja. En dan doe je het niet altijd zo vaak aan. En dan heb je het en dan moet je het eigenlijk opruimen. En denk je van, oh, dat was toen zo duur. Nee, ik hou maar weer. Ja. Alleen omdat toen ze duur is geweest. Eigenlijk, maar... Ja. En zij vertelde ook van er zijn ook heel veel mensen die bijvoorbeeld van heel veel dingen 2 dingen hebben. Bijvoorbeeld in een huistuin en keukengerei. Gewoon dubbele apparaten of dubbele dingen. Gewoon ook niet meer weten van oh ja, dat had ik eigenlijk nog. Dus het is ook... Opruimen helpt ook gewoon om weer te ontdekken wat je allemaal nog wel hebt. En het geeft gewoon rust en ruimte in je hoofd. En wat ik zelf mooi vond wat zij zei is een aantal tips, heel kort en kernachtig. Begin klein. Dus bijvoorbeeld begin elke dag met één keukenkastje of 1 schap. Dus maak het niet meteen heel groot. Dus als je echt denkt, oh, het is zoveel werk, begin heel klein. Dan heb je daarna ook succes. Dan heb je met een kwartier of een half uur... ben je eigenlijk klaar. En opruimen geeft vaak in eerste instantie rommel. Dus ze zei, nou, dan kun je mooi sorteren. 1 deel moet weer terug naar de plek waar het hoort. Een ander deel, dat hoort ergens anders. Dus dat moet op een andere plek bewaard blijven. Dan heb je nog het kringloopdeel. Dat kan naar de kringloop. En weer het afvaldeel. En zei, nou, en als je dat dan zo hebt gesorteerd, maak dat dan ook meteen af. Vond ik ook wel iets dat ik dacht, ja, inderdaad. Zeker. Want dan denk ik, oh ja, de kringloop, daar ga ik wel een keer naartoe. En dan staat het er weer. En voor je het weet ga je een half jaar later opruimen. Kom je weer tegen. Nee, meteen de auto in, hop, die doos erin, naar de kringloop en wegbrengen. Dus meteen afmaken ook. Ook dat laatste afrondende stuk. Vond ik wel een goede tip. Zeker. Dames, jullie knikken allemaal. Want ik denk ook altijd, oh ja, ik moet, hè. Hier komt die, moet opruimen. Ja. En dan denk ik, oh, waar ga ik beginnen? Ja. En dan is dit een hele goede van, begin gewoon klein en maak dat af. En dan kun je gewoon lekker door naar het volgende. Eén lade in je keuken en klaar is Kees. Ja. En zij zei ook nog, vond ik ook wel grappig, wist ook nooit over nagedacht. Als je dus iets nieuws koopt, doe het weg. Want je kasten en je ruimtes hoeven eigenlijk maar voor 70%
gevuld te zijn. Zodat je voor 30% ruimte hebt. Dan kun je de dingen makkelijker eruit halen. Je hebt meer overzicht. Ik dacht, daar zit inderdaad ook wat in. Of die 30% kun je weer nieuw kopen. Maar dan moet je wel ook weer 30% wegdoen, Nick. Want anders wordt het 100%. En dat is niet de bedoeling. Oh, dat is niet de bedoeling. Oké, goed. Dus, even nog 2 dingen. 1 ding, als mensen denken, ik heb daar hulp in nodig. Maar goed, ik kan niet zomaar iemand betalen die dit komt doen. Dan kun je melden bij de gemeente. Maar zorg dan wel voor een duidelijke hulpvraag. Ik heb hulp nodig bij dit of dit op te ruimen. En tweede vraag is, soms geeft Imke aan, is het ook voor mensen echt nodig om bijvoorbeeld helpende handen te hebben, want zij ruimt letterlijk op. Dus mochten mensen dit zien, die denken van, goh, er is ergens wel een team van klussers of handige mensen die vrijwillig of een stichting, of tot nu toe is die nog niet bekend, maar mocht iemand dat zien, dan zou het fijn zijn als ze zich bij Imke, bij de opruimjuf willen melden. Om ook soms in een huis gewoon echt even een behangetje te plakken of een likje verf te doen. Want sommige mensen zitten echt diep in een kaal huis. En dat is echt wel heel verdrietig. Dus ook daarvoor, als mensen het horen, graag. Ja. Dankjewel Ingrid voor deze wijze woorden. Ruimen, Ik ga er iets mee doen. Ja. Nadine, de bibliotheek heeft een themaweek. Of 2 themaweken zelfs. Ja, zelfs 2 in juni. Ja. Vertel eens. We hebben van 1 tot en met 19 juni komen de thrillerweken eraan. We hebben hele mooie, spannende thrillers. Dus, sorry, ik las iets over healing fiction. Dat is de tegenhanger, hè? Ja, precies. Ja. We zijn van alle markten, hè? Ja. Dus we hebben natuurlijk ook hele mooie thrillers. Dus wat leuk is, in al onze vestigingen staan thematafels met de beste spannende boeken. En er liggen ook boekenleggers waar iedereen dus zijn tip op kan schrijven. Dus heb je een heel mooi thrillerboek en denk je van, oh, dit moeten meer mensen weten en lezen. Schrijf het daarop bij die thematafel en kijk zelf natuurlijk ook fysiek of online wat we allemaal te bieden hebben. Wordt er meer gelezen? Ja, gelukkig wel. Ja, steeds meer. Mooi, hè? Ja, zeker. Dan doe je het niet voor niks. We doen het zeker niet voor niks. En het begint al bij echt de allerkleintjes vanaf 3 maanden tot en met 110. Dus dat is mooi om te zien. Mooi. En daarnaast hebben we nog een hele mooie week in juni. Van 10 tot en met 16 juni is de week van de HSP. Zowel in Nederland als in België. En HSP staat voor hoogsensitief persoon. Dus iemand die hoogsensitief is. En het mooie is dat we in de bibliotheek hebben heel veel informatieve boeken over hoogsensitiviteit. Wat is het? Of als je het bent, wat houdt het in? En wat kan ik ermee? Maar nog mooier is dat we in de week van de hoogsensitiviteit, dus van 10 tot en met 16 juni, dan vinden er in onze bibliotheken 3 activiteiten plaats. En dan combineren we onze boeken met eigenlijk de kennis van coaches hier uit de omgeving. Hoe mooi is dat? En dan kan iedereen zowel naar Reuver, Meijel of Panningen komen. Dan vinden er diverse lezingen plaats. En er is ook een hoogsensitief café. Nou, voor elk wat wilt. Ja. Dankjewel Nadine voor deze uitleg. Dankjewel Ingrid. En dankjewel Tamara. Dit was het weer voor deze keer. Volgende week weer een nieuwe uitzending van Dwars door Limburg. Ik wens je nog een hele fijne avond.